De prelude van het project in Tour afgelopen weekend was tijdens de Internationale Sint Maartensparade. En de Internationale Sint Maartensparade is een jaarlijkse internationale viering van het thema delen in Europa. Met allerlei verschillende delegaties uit verschillende landen die meelopen in een theatrale stadsparade. Muziek maken, zingen, dansen en de symboliek van het met elkaar delen, met elkaar zijn, echt waanzinnig laten ervaren. Aujourd'hui dans la ville de Saint-Martin de Tours. Le blanc, le rouge, merci. Et les lettres, la lettre du le maire, merci. De Et la réponse du maire de Tours. Ah, voilà. Merci bon voyage, beaucoup. Bon voyage de la part de tous les Tourangeaux. Merci beaucoup. À bientôt. De afgelopen week dat we onderweg zijn, waren heel mooi, heel intensief en zoveel indrukken. Met de taal, ik spreek niet zo goed Frans. Al die ontmoetingen met mensen, met een ezeltje onderweg zijn, eigenlijk voor de eerste keer. In een nieuwe stad zijn waar je nog nooit bent geweest en dan in één keer een heel programma hebben. De start was in Parijs, de lichtstad van Europa. En daar ben ik begonnen te wandelen en naar de stadspoort van Sint Maarten. En de route loopt nu van Parijs via die stadspoort naar het noorden, omhoog terug naar Utrecht. Hallo, my wife. Yeah. I have to go. Nice to meet you. See you, nice to meet you. We staan hier voor de Porte de Saint-Martin, oftewel de poort van Sint Maarten in Parijs. En het ligt direct aan de straat van Sint Maarten, de Rue Saint-Martin. De Rue Saint-Martin gaat door in de Rue Saint-Jacques en dat is de route naar de Compostela-route, de pelgrimsroute naar het zuiden. Ga je de poort onderdoor, dan ga je de route volgen naar het noorden, naar Utrecht. Dus Compostela is die kant op. Ik ga onder de poort door op weg naar Utrecht.